mensen, als je dit wat hier gebeurt wil uitleggen aan mensen die niet uit Limburg komen, dat is niet te doen. Je kunt het proberen vast te leggen, je kunt proberen een kaartje te sturen. Maar wat je eigenlijk moet doen is de mensen hier uitnodigen aan deze tent. En in deze tent zeggen, de groeten!